Beste Marjolein, ik heb vaak last van piekeren. Hoe kan ik die gedachtenstroom stoppen of doorbreken? Gaan we een oefening voor doen? Ben je er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Mooi. Nou, kom lekker zitten. Ja. Voeten plat op de grond. Armen ontspannen in je schoot. Of je kan ook lekker erbij gaan liggen, wat je prettig vindt. Heel goed, daar gaan we. Dan mag je eerst eens een paar keer rustig in- en uitademen. Heel goed. Nou, dan mag je je gaan voorstellen dat je in de bergen bent. En je zit langs een beekje, langs een riviertje. En de zon schijnt. Het is een prachtige dag. En jij kijkt hoe de zon op dat water schittert. En hoe dat water langzaam langs je door de vallei wegstroomt. En naast je staat ook nog een boom. En af en toe valt er van die boom een blad op het water. En jij volgt dat blad, hoe die op het water, langs de rotsen en de keien, meegenomen wordt. En nu, als je een gedachte voelt opkomen, dan kun je die gedachte op dat blad zetten. En als je denkt in beelden, dan kun je een beeld op dat blad zetten. Als je denkt in woorden, dan kun je er ook een woord op zetten. En heb je zo'n gedachte op dat blad gezet, dan volg je dat terwijl dat over het water meegenomen wordt door de vallei. En als die gedachte weg is, kun je weer genieten van je omgeving, van de zon, van het daar zijn. En als je merkt dat er weer een nieuwe gedachte opkomt, dan zet je die ook weer op dat blad. En het maakt niet uit dat je gedachten afdwalen. Het gaat erom dat je het opmerkt, dat je het stopt en het op het blad zet en het weer van je laat afstromen. En ook als de gedachte nu opkomt van wat een stomme oefening, of voor mij werkt dit niet, dan kun je ook die gedachte op dat blad zetten en weer zo van je af laten stromen. Het gaat om dat jij je gedachten observeert en weer van je afzet. En dit kun je net zo lang doen als dat je zelf prettig vindt. En voor nu mag je weer rustig je ogen openen. Heel goed, hoe ging het? Mooi Marjolein, ik zie het helemaal voor me, die beelden. Fijn. Yes, dankjewel. Dat is de bedoeling. Graag gedaan.